Blauw. Wat, welke kleur zullen we nog meer? Doen we nog een keer in, dan wordt hij nog blauwer. Let op. Kijk, dan wordt hij nog blauwer. Dan koelen we hem even af, want hij is er erg lang in geweest. Kijk, heb ik hier een bakje water staan. Ik doe hem even in het water. Want hij is wel heel warm nu. En anders pakken we de andere kleurtjes. Zo. Welke kleur vinden we nog meer mooi? Geel? Nou. Dan mag je hem hier vastpakken. Goed pakken. Gebruik je hele hand maar. Anders is hij misschien glad. Dan doe je hem niet helemaal, dan doe je hem tot de helft. Zo, en er weer uit. Zie je dat? Nou is hij tot de helft geel. En voor de helft blauw. Doe hem er even in het water. Dan krijg je een mooi geel. Zullen we het nog een keer doen dat hij nog geler wordt? Ja? 1, 2. Hoppatee. Oh, nou is die mooi geel. Dan nog een keer even in het water. Zo. En welke kleur wil je op de onderkant? De onderkant van het kaarsje. Nou, dan mag ik nog een keer een kleurtje kiezen. Dan wordt de onderkant voor de andere kleur. Nou, hou de kaars vast. Goed vasthouden. Goed vasthouden. Hele hand gebruiken. Hou die kaars vast. Doe hem in de rood dompelen. 1, 2. Hoppatee. Even wachten. Dan doen we dat nog een keer, want anders wordt hij echt rood. Kijk eens. Daar is die rood. Nou, dan doen we hem nog weer even in de bak water. Even afkoelen. Kijk, en nou hou ik hem op de onderkant, want dit is heet, hè? Nou, en was smelt als het heet is, want je hebt nou een beetje een rare onderkant. Doe ik hem even hierop, dan wordt hij plat. Kijk maar, zie je dat smelt? Kijk, 1, 2. Kijk, nou is hij plat aan de onderkant. En dan past hij in een kaars, standaard. Dan heb jij een mooie kaars. Zal ik hem in een zakje doen voor je? Ja? Ga ik hem in een zakje doen voor je.